Ja, de Route 66 van de Stones. Hoe oud is dat nummer? En nog altijd keihard goed natuurlijk. Céline Krakow zit naast mij. Mooie verschijning. Finaliste Miss Matjes Prinses 2018 van Roeselare, de Roeselare. Céline, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, van het verre Roeselare naar Deinze, dat moeten we toch wel appreciëren. Ja, een drie kwartier rijden, ja, dat valt nog mee. Ja, en hoe komt dat? Is dat omdat er hier ooit al eens iemand geweest is uit Roeselare? Ja, dat klopt. Vorig zijn de banden met tequila aangehaald? Ja, dat klopt. Ja, Shawnee was dat, hè? Ja, inderdaad. Ja, en zij is dan toch wel derde geweest, geloof ik? Tweede, eerste eredame. Ah, kijk, voilà, ja. Eerste eredame. Dat is al een goede springplank voor jou eigenlijk. Hè? Tequila is altijd een goede springplank voor de missen. Goed, dit is altijd mijn eerste vraag eigenlijk aan een kandidaat. Miss, is dat een eigen initiatief geweest of heeft iemand u dat gelapt? Wel, het is voor mij niet meer mijn eerste verkiezing. Ja. Ik heb in het verleden al twee verkiezingen deelgenomen. En het kriebelde toch om nog een keer te proberen. Maar ook vooral Jana Parmentier-Leman, de organisatrice. Ja. In 3 jaar tijd heeft ze echt enorm al wat dat ze al bereikt heeft. Ja, ja. Wauw, in die 3 jaar. En dat heeft me echt wel over de streep geholpen om te zeggen van, ik ga me inschrijven. Ja. Ja. Dat loopt nu al een heel tijdje. Je bent bezig aan je promo, noemen we dat dan. Ja. We kunnen jou ook vinden op Facebook. We kunnen jou ook vinden op waarschijnlijk een site van die misverkiezing. Ja. Hoe heet die site? Er is een nieuwe website, maar die staat nog niet volledig correct vermeld op de Facebookpagina. Maar als je eventjes terug naar beneden scrollt, kun je maar kan je vinden. Ja. Is dat dan de Miss Badjes Prinses of zo? Ja, Miss Badjes Prinses Roeselare. Roeselare. Goed, waarom is dat zo leuk om Miss Badjes Prinses Roeselare te worden? Wat zijn uw kwalificaties daarvoor? Wat heb je nodig? Welke kennis en zo? Wel, het gaat dan niet alleen om een mooie verschijning zijn, het gaat dan ook om het slim zijn. Want dat vind ik ook een mooie aan deze verkiezing, dat je niet hoeft maatje nul te hebben of dit of dat. Je bent zoals je bent. Voilà, geen vleeskeuring ook. Inderdaad. Ja. Er is bijvoorbeeld geen bikini-ronde, nee. Dat is al alleen. Dat vind ik wel heel chapeau. Want... Er is meer dan de mooie verschijning. Maar ja, het mag er natuurlijk ook bij, want mis is er altijd mis. Dat klopt. Maar we kregen bijvoorbeeld op de finale een vragenronde over de Roeselaarse reuzen. En enkele persoonlijke vragen. Dus het is ook dus wel beauty kan, with brains. Je kan eigenlijk je daarop voorbereiden als je een beetje denkwerk en studiewerk doet. Inderdaad. Ja, ja. En hoe ver ben je nu? Ik ben al begonnen met een beetje te studeren, maar ik hou me ook wel heel veel bezig met de promo voeren. Omdat dat iets is dat ik heel leuk vind. Hmm. En ook vind het ook belangrijk dat de verkiezing in de kijker wordt gezet. Plus ikzelf ook natuurlijk. Dan bezoek je zaken in Roeselare. Ja, inderdaad. Vooral sponsors, partners. En ook evenementen te Roeselare zelf bezoek ik ook. Onder andere de aftrap geven in Roeselare. Dat heb je goed gezien. Ja, want dat gebeurt ook in Deinze natuurlijk. Hè. Ook komen soms miskandidaten de aftrap geven bij SK Deinze. Dat is zo. Hè. Dat is allemaal om toe te voegen aan uw toch wel belangrijke dossier. Want dat moet jij toch wel hebben. Ja. Dat klopt. Ja, want zonder dossier kan nooit een mis worden, vind ik. Daar moet iets voor gedaan worden. Ja, ik vind het ook. En al die foto's die we nu aan het nemen zijn, want uw vriend is druk bezig, die komen al wel in dat album. Ja, hij is momenteel nu aan het opnemen, een filmpje, en dat gaat dan ook op mijn persoonlijke Facebookpagina gepost worden, zodat de mensen ook kunnen zien hoe en wat ik doe van promo. Ja, goed. Het gaat over een misverkiezing met twee eredames. Is daar ook een prijs van de pers of van het publiek bij? Ja, er is een publieksprijs te winnen en daarvoor kan je naar de Facebookpagina van Miss Badjes Prinses Roeselare zelf gaan. En daar kan je dan mijn foto of jouw favoriete heb ik al gedaan doen. Hoor, heb ik al gedaan. Super bedankt. Ja, ik heb Céline aangeklikt inderdaad. Want mensen die toch wel de moeite doen om naar Radio Tequila te komen, die moeten wij steunen en dat doen we altijd. Dus je hebt een goede voorgangster, Shawnee, tweede geworden. We wensen voor jou nog een stapje hoger, maar het is al een heel mooie prijs, eredame zijn. Dat klopt, zeker. En ook, vind ik toch wel, de publieksprijs vind ik toch ook altijd leuk. Ja, dat is inderdaad heel leuk. Dat met de vorige verkiezing heb ik dat eigenlijk ook gewonnen, de publieksprijs. Ja, en dat is wel iets leuks om te weten van, het publiek vindt me de mensen vinden jou goed. Ja. Dat vind ik altijd wel heel belangrijk. Goed, we gaan een streepje muziek brengen voor, speciaal voor Céline, want zij mag het zelf aankondigen. Ze heeft het ook aan gevraagd. En daarna gaan we toch wel even vragen aan Céline
hoe de mensen van Deinzen, want dat mag natuurlijk ook wel, en zeker de mensen van Roeselare, hoe zij voor haar kunnen stemmen straks. Welk plaatje heb jij aangevraagd aan Paul? Ik heb Justin Timberlake met Filthy aangevraagd, omdat Justin Timberlake eigenlijk al altijd mijn jeugdidool geweest is. Voilà, Justin Timberlake, jeugdidool. Justin Timberlake was dat. Filthy en gevraagd door Céline aan Paul. Ja, ik zit daar voor niks tussen, beste luisteraars. Maar het is een nummer dat zij heel graag hoort. Maar zij zit hier natuurlijk om te vertellen hoe wij op haar kunnen stemmen. Want dat is eigenlijk het allerbelangrijkste voor een finaliste Miss Badges Prinses. Ja, vertel Céline. Ik wil op jou stemmen. Ik heb jou al geliked, maar dat is nog niet genoeg. Wat zal er in de toekomst gebeuren om op jou echt te kunnen stemmen? Wel, eigenlijk een van mijn enige prijzen om te kunnen stemmen is dus de publieksprijs. Maar dat heeft niets te maken met om het kroontje te winnen. Ja. Dus dat vind ik wel, ook wel leuk. Je kan populair zijn, ja, maar daarom kan je ook winnen. Maar ik vind het leuker als je een aparte prijs kan winnen dan dat de meisje die het meest populair is, ja, wint. Want ik vind hoe meer dat je je inzet, hoe meer punten dat je eigenlijk moet verdienen, vind ik. Want de inzet voor een miss vind ik heel belangrijk. Ja, maar het is ook nog altijd het allerbelangrijkste waarschijnlijk is die eindshow. Ja. Waar de jury zal zeggen wie het eigenlijk wordt. Dat en wanneer is die eindshow? 23 juni op de Grote Markt in Roeselare. Eigenlijk is dat niet zo ver af hoor. Nee, kom zeker af, kom zeker af. Ja, en heb je er al moeten voor repeteren? Want je moet toch wel iets doen. Geen modeshow, geen bikinishow, maar wat dan wel? Wel, er zullen enkele dansjes zijn. Ja. Er zal ook een optreden zijn van Trix, die meer dan Belgium's Got Talent. De drie jongens op de hakken. De drie jongens op de hakken. Ja, inderdaad. Gisteren waren ze, ja, waar was het? Ja. Ze waren erbij bij de finalisten, geloof ik. Ik heb nog niet gekeken, ik heb geen tijd gehad. Dat is al vanmiddag mijn eerste werk. Ik verklap het alweer, ja. Maar goed, die mensen op de drums waren wel de grote vorige. Ja. Goed, terzijde. Wat heel belangrijk zal zijn, zal die show zijn, want daar zit er een jury. Wie zit er in de jury, is dat bekend? Zijn dat bekende personen? Er zitten enkele hoofdsponsors in de jury, zoals Juwelier Goedhals, onze kapper enzovoort. Maar ook de burgemeester, Annelies Toros van België geweest. Ook. Dus er zitten enkele grote namen in de jury die zeker wel weten wat een mis nodig heeft. En die gaan dan bepalen wie het zal worden. Klopt. En het publiek, dat is dan de publieksprijs. Ja, inderdaad. Ja, als je die meeneemt, altijd goed. Over je toekomst misschien om ooit nog eens mee te doen aan een andere misverkiezing. Want je bent nog jong, ik heb het nog niet gevraagd. Hoe jong? 21 jaar. En studies nog? Nee, ik ben al aan het werken bij verkoopster. Dus, in Roeselare? Ja, klopt. Ben je al in uw winkel voorgesteld? Ja, waarschijnlijk wel, met uw lintje. Wat? In uw eigen winkel ben je ook al geweest met uw lintje. Zeer zeker. Mogen wij, het is tijd. Mogen wij jou heel veel succes wensen. En zoals Shoni dat ook van ons heeft gekregen, al onze steun van Radio Tequila. En iets moet je mij beloven, dat doe ik altijd. Als je op het podium staat, dan kom je dat hier bij ons nog even vertellen. Dat beloof ik u. Dank u wel. Veel succes, Céline. En tijd zijn van 11 uur komt er nu aan. Bedankt.